Laten we er dan maar zelf een rotzooi van maken. Gaat het goed zo? Na 20 jaar televisie maken ben ik toe aan een nieuwe uitdaging. En vacatureteksten zeggen me niets. Daarom laat ik, Filemon Wesselink, me door 15 werkgevers omscholen tot een nieuw beroep. Jouw training draait vooral vandaag om deze grote bal. Iedere werkgever bedenkt voor mij een challenge om te testen of ik het in me heb om dit beroep te kunnen doen. Rustig, geen paniek, rustig, geen paniek. En vandaag word ik uitgedaagd door Veenstra, een van Nederlands grootste installatiebedrijven. Zijn er als vrouwen die versierpogingen doen eigenlijk als je daar thuis bent? Ik heb het nog nooit meegemaakt. Nou, misschien ligt het aan jou. Om te ontdekken dat er meer komt kijken bij een cv-ketel. Oh, Ik kom erachter wat een rookgasafvoer is. Maarten, die pijp! En wat er voor nodig is om Nederland warm te houden. het schuurt. Ja, Filemon, jouw Veenstra-challenge is om te verzorgen dat je klant lekker warm in haar huisje zit. Jezus, weer! Maar voordat je dat kan doen, moet je eerst de vloer op. Ben je klaar, Filemon? Kijk, mij Je staat bent er mij staat helemaal alles, hè? klaar voor. Aangezien ik vandaag omgeschoold word tot monteur, is het gelukkig gelijk tijd voor actie. Jouw training draait vooral vandaag om deze grote bal. En dit noemen we het expansievat. Het expansievat. Het expansievat. Ah. Benny, monteur bij Veenstra, zet me meteen aan het werk. En taak 1 is het expansievat vervangen. Ja, en dat heb ik zo gepiept. Godverdamme. Dat had je ook wel even kunnen zeggen. Dit is mijn eerste keer, hè? Gelukkig kreeg ik het al snel onder de knie. Goed, Moet het met beleid? met beleid alsjeblieft. Klaar. Kind kan de was doen. Kind kan de was doen. Een kind kan misschien de was doen, maar ik moet eerst nog een rookgasafvoer vervangen. Wat dat ook mogen betekenen. Zorg dat de trap goed en stevig staat. En we kunnen hier heel goed zien in trainingsvorm dat dit een deugdelijke rookgasafvoer is. Nou, ik zie geen verkleuringen. Ik voel geen nattigheid. Goed gekeurd. Mooi. Ja, het leuke is, ze hebben ook nog een prijsvraag voor je verzonnen. Ja, laat je antwoord achter in de comments. En als je het goed hebt, dan kun je dit winnen. En stuur deze video door naar iedereen die zijn baan helemaal zat is. Ik begrijp al snel dat Veenstra bijna alles doet. Installatie, advies, service, onderhoud, ventilatie, zonne-energie en warmte. Door het hele land werken 1700 mensen bij Veenstra, maar de cultuur is die van een familiebedrijf. Maar hoe is het nou echt om hier te werken? Zie je monteurs van Veenstra altijd met een busje rondrijden? Heb je dat busje dan als monteur voor jezelf of moet je die de hele tijd delen met mensen? Je hoeft je bus niet te delen. En dat busje kan je ook dan thuis parkeren? Zeker. We verwachten toch voornamelijk mannen die monteur zijn, maar ja, jij bewijst het tegenovergestelde. Ja, nou en dat is juist ook het leuke eraan. Ja, veel klanten zijn ook echt verbaasd dat er een vrouw voor de deur staat. En dan zeg ik altijd, ja, waarom niet? Dat is je favoriete ketel? Heb ik niet. En misschien een hele stomme vraag, maar kan ik ook solliciteren bij Veenstra als ik helemaal geen opleiding heb? Jazeker, zeker. Je loopt met een ervaren monteur mee de eerste maanden. En zo word je eigenlijk Je opgeleid. gaat dus naar school terwijl je hier al werkt? Ja, klopt, Inderdaad, ja. zijn tijd. Klopt, en je krijgt gewoon doorbetaald. Het onvermijdelijke kan niet verder worden uitgesteld. Het is tijd voor Filemon zijn Veenstra-challenge. Zo. En deze challenge bestaat uit 2 onderdelen. Eerst moet er een defect expansievat worden vervangen. Hierna moet hij de rookgasafvoer vervangen. En daarvoor moet hij met een hoogwerker het dak van het gebouw op. Nou, gaan ze hoog. Als ondersteuning heeft hij een portofoon om hulp te vragen bij Benny. Lukt alles, Filemon? Om deze challenge te voltooien heeft Filemon exact 20 minuten. Gaan we van start. In 3, 2, 1, go! Gereedschap, trappetje. Die heb ik wel nodig, sowieso. Geen gereedschap. Auw! Niks aan de hand. Is dat dit, hè? Dat is echt vreselijk. Oh, hier is het gereedschap. Oké. Hier is de ketel. Oké, rustig. Geen paniek. Rustig, geen paniek. Kraantje. Lukt alles, Filemon? Nee. Deze doen we uit. Zo, deze moet hier aan. Moet snel, maar moet ook rustig blijven. Die stond hier gewoon in. En als het goed is, moet deze nu uit. Zo. Filemon. Benny. De klant komt thuis en het is een pittige dame.
Oké, laat me komen. Dag mevrouw. Dag. Gaat het goed zo? Ja hoor, zeker. Ja? Was je wel een beetje op... ik zie hier ook allemaal water. Ja, maar er zit ook geen nieuwe vloer nog in, hè? Dus... Nee, maar En, nee, waar gewerkt wordt, daar vallen. water op de grond. Gaat het wel goed zo, weet je dat zeker? Ik stel voor, ik ga eerst even alles doen. Want dan kan ik me concentreren op mijn werk. Dan weet ik zeker dat het goed gaat. Dan kunnen we daarna even een gesprek voeren. Als we dat prettig maar vinden. daarna. Maar dat is een ander gevat als wat jij nou net weghaalt. Zo. Dat is een grijze. Heb je geen witte? Laat maar eerst even dit doen. Dan kunnen we nou de kleur van het... Het ziet er wel goed uit, zo. Ik ga wel even een bakje koffie zetten. Voor mij hoeft je geen koffie te zetten. Dank u wel. Nou, dan neem ik u zelf even. Wil je concentreren? Dan gaat het niet als iemand heet in je oor aan het kwekken. Ben je zeker dat je niet een bakje koffie wil? Nee, dank u wel. Dank u wel. Ik weet dat ik in tijdnood zit, maar dit duurt zo lang als het duurt. En dat is ook monteren. Filemon, Benny. je hebt dit keurig gedaan. Alleen je mag wel een beetje liever zijn voor de klant. Je had toch op zijn minst het kopje koffie kunnen accepteren? Ja, je weet nooit wat erin zit. Expansievat pakken en dan kun je naar buiten komen. Yes! Hoppa. En nu die pijp. En die zit bovenop het dak en het regent, maar er staat er wel een hoogwerker. Heb je wel eens gehad dat je dan de verkeerde schoorsteen pakte? Ja, heel vroeg in het begin. Ja, echt? Ik krijg hem echt niet. Maarten! Maarten, die pijp! Hij staat heel dichtbij, hè? Oh. Heel dat ding kapot! Ja, daar is hij. Jezus, wat een weer! Maarten, daar komt hij! Maarten, daar komt hij! Het schuur. Hoi Filemon. Yo, Fantastisch gelukt. gelukt? Gelukt. Goed zo. Yes! Binnen de tijd. Binnen de tijd. Yes! En omdat we niet van suiker gemaakt zijn, is het tijd voor een evaluatie in de regen. Nou, ten eerste, ik vond het heel leuk. Ja, dat spreekt me best wel aan. Twee dingen eigenlijk. Die vrouw die erbij kwam, die eigenares van het huis. Ja, daar word ik gewoon eigenlijk meteen, zit ik zo in mijn agressie. Dan word ik gewoon gelijk boos eigenlijk. Dus ik vond eigenlijk dat ik me nog heel goed hield. En ik baalde van dat ik die pijp niet uit het dak kreeg. Dus ik ga wel thuis gelijk eerst even het expansievat controleren. Heel goed.